Wat we de laatste jaren zien is dat er schaalvergroting is in de voedingsindustrie. Zowel voor groenten, bloemen, planten. Eigenlijk alles wordt groter, zelfvoorzienend wil men zijn. Zeker met de huidige coronamaatregelen. Ieder land wil gewoon zijn eigen producten kunnen produceren. Wij zijn Altizo Isolatie, gespecialiseerd in tuinbouw, isolatie. Met af en toe een uitstapje naar de utiliteit en naar de industrie. Maar voor de rest zijn we eigenlijk puur in deze niche-markt zijn we bezig. Wij zitten gemiddeld tussen de 30 en 40 landen per jaar. Australië tot Nieuw-Zeeland, Japan, je kent ze gek niet noemen. In het buitenland is er niemand die echt gespecialiseerd is hierin. Wij bieden onze klanten aan kwaliteit, service en ook capaciteit. Want dat moeten we niet helemaal vergeten. In deze kleine markt ben je al snel een grote jongen. En dat proberen we te zijn. Heel veel afwisseling is eigenlijk wat ons kenmerkt. Heel veel afwisseling in werk, in de plaatsen waar je werkt, het werk dat je doet. En wat wij echt mee hebben, je hebt heel veel eer van je werk. Heel snel. Je kan heel snel iets mooi maken. En daar zijn we echt trots op. Wij zijn hier een leerbedrijf, maar behalve dat we leerbedrijf zijn, zijn we eigenlijk open voor iedereen die interesse heeft. Of je nou minder valide bent, of dat je een wat jongere bent, of een bobleerling, of een BWL. Iedereen kan dit vak leren en dat willen we ook graag aan mensen leren. De plannen voor de toekomst die ik heb is één, om hier te zorgen, en dat is echt nu mijn focus, om te zorgen dat ik hier een werkplaats krijg waarbij iedereen denkt, wauw, niks meer kale wanden, gewoon zorgen dat je een gezellige omgeving krijgt, een mooie omgeving waar iedereen trots op is, dat ze er wat doen.